komen hier achter op een sket. Komen nog al je hekjes. Daar kunnen de kleren omheen jessen. Poeh, daar moet ik net graag op rennen. Doe dan. Nou, ik heb hem nog net bij. Maar neemt allemaal een biertje mee, oké? Slaagt dat? Maar gewoon bam. Gewoon bam. Zeg. Ja, dat kan je van mij als ze draaien. Nou, dit wordt leuk, jongen. Dit wordt leuk. Goedemorgen. Goedemorgen. Een nijvlog. Een nijerij. Een nijenvlog. Oké. Dad is Mammy. Ja? En nu gaan we naar Pepper om koffie. Ja, zijn nog koffie. Ja. Mag je koffie aan? Nee. Toen zei het ja. Toen zei hij ja, zijn nog koffie. Zei het toch ja. Doe van je. Oh, oké. Hoi. Waar heb jij? Mammy. Memmy. Hallo, Goedemorgen. naar je duif. Sorry. Ja. Ja. En nijenvlog. En naar je. Is het wat hij doet dames? Die is in het hand bezig. Nee, die zijn met die auto druk. Als ze nu zin op plastic. Dus hij er blijft velden. Ik kijk er meest naar Jan. Zeg maar tussen. Hoi, Heid. Dus even zien zaken. Wat zal hier al een decor worden dienen haar? Als je maar zien heeft, ze gaan alle je zaal erachter los dienen. Ja, maar... Wist je wel waarom? Nee. Nou, dan kan daar spul onder staan en de meestal onder staan. Want het decor is natuurlijk boeten. En dan kan het wel eens reinen. En ik heb alle uw tafeltjes aan die hier nog staan nou. Die kan dan hier achter staan. Staat het droog. Tje, gaan we hier gewoon een soort tent maken, hé. Dit is handig. Zullen we eens vertellen welke door wat is? Van deze door komt de kroeg binnen. Dan is dit de wc-door. Dit is de door naar de bar. En dan kunnen we hier nog in. En dit is de door naar... De keuken. Ja? Ja, zo je kan Klaas en Jantje, die speel je dan aan en Dries, die speel je Klaas en Jantje, die kan dan door deze door gaan ze serveren naar de keuken. Deze door dan? Ja, deze door gaat echt de kroeg in en die door gaat weer naar boeten. Maar dit is wel handig toch? Er wordt niks wierd. En dan komen hier achter op een sket en komen nog al je hekjes, daar kan de kleren omheen jessen. Hoe stout die is... Poeh, daar moet ik net graag op rennen, doe dan. Hoe zit die jongen? Die staat wel wat gevaarlijk, die staat nog net in de morgen, ik heb het nou net opstappen. Nee. Tja, en hier hing het al wat. Een schemaatje, dan weten ze van, als ik Maaike speel, mag ik daar zitten. Als ik Jet speel, mag ik daar zitten. Nou, Pieter Sieberen komt hierop. Dan kunnen ze Sally lezen werd ze opmatten. Tja, alles is al wit schilderen, maar te zien. Ach jongens, er is heel wat gebeurd alweer. Master Sheehan. Nou, we doen een bakje koffie en hè? Nee. Ik woe! Zaken worden wat shit. Hele aardbal. Dat is haast mijn hutste. Oh! Wat zijn mijn knibbels? Nou, ja, mij wel, maar ik weet niet of dat lekker viel. Wie kan alleen mijn biersem? Neem maar een biersem bij waarom komen. Touw. Ja, dat is een touwlook touw. Wist dat nog van vorig jaar, maar de Ik simmer? even toch broeken? Nou, ik heb hem nog net bij. Maar neemt allemaal een biersem uit, oké? Slaagt dat? Denk op een rollen. Yeah! Nou, nemen we die mee. Zo, dit is al aardbal is. Echt een hudde? Oeh. Jij hem dat? Die is hut. Ik heb nog wel wat nodig die. Nou, dat is ook net al een knapte, denk ik. Echt? Ja, één op koffie. Ja. Die had Joert weer een vraag van Chits. En de vraag van Chits van Joert is: wat is die favoriete Frieske wut? Of wat vies je een mooi Fries wut? Nou, die van mezelf is bjusterbaarlijk. Dat vind ik altijd een heel cool wut, bjusterbaarlijk. En ik vind het wut tjuster heel mooi. En waarom had ik dat vind? Ja. Het is krek wat oors als oors. Het had ik echt helemaal niks van het Hollands of wat ik, maar echt een heel oor wut. Dus dat vind ik gewoon heel mooi. En ik beziek je altijd om dat soort woorden zo nou naar wol te broeken. Ik al verhoord dat in de taal dus blijkbaar toch wel wat. Hè? Dat sommige woorden toch, nou ja, verwetter is zeg maar. Maar ja, bjusterbaarlijk en tjuster vind ik heel mooi woorden. Er is een nieuwe vraag van Chits. Ja. En de vraag van Chits van Joert is: wat vies u een mooi Fries wut? Of het mooiste Friese wut, of het vies cool Fries wut. Wat vies u een mooi Fries wut? Mercedes. Mercedes, dat is een merk. Echt een Fries Dat is een merk.
Maar ik vind Mercedes echt wel heel cool. Maar wat vind je een mooi Fries woord? Bijvoorbeeld, Zaken. dat is het naam. Ik vind opzakkenbalje vind ik wel mooi. Opzakkenbalje. Ja, dat betekent een beetje van oppakken. Ja, Bijvoorbeeld, opzakkenbalje. Opzakkenbalje. Ik weet het niet. Moeilijk, hè? Nou, ik weet wel, een sport is toen heel leuk vist. Wat vind je toen een leuke sport? Voetbal? Ja, wist wel wat het in het Fries is? Nee. Voetbalje. Voetbal, ja. Vind je dat nog een mooi Fries woord? Ja. Dat dacht ik. Dus dan en wist wat mijn lievelings Friese woord is? Men vindt bjusterbaarlijk zo mooi. En tjuster, dat vind ik mijn mooi woord. Wist je wat bjusterbaarlijk betekent? Bjusterbaarlijk is iets dat heel geweldig cool en mooi is. En tjuster is Dit. donker. En dan. Chester, ja. Nou, bedankt jongens. We zullen even een snackje eten bij Parkzaken bij Klaasje. En daarna gaat zaken naar Zeskant van Broekste Boys. En Jelke die had Joert bij zijn eerste kidswedstrijd. Dus dat is leuk. En die tent wat even in elkaar zaken. Zullen we dat opredden kennen? Maar ik wil een baan hier opvouwen. Gewoon bam. Hoe zeg? Ja, dat kan je van mij als hem draaien. Nou, dit wordt leuk jongen, dit wordt leuk. Hey chef. Dit wat in ieder geval is. Dat zit er echt weer. Ja, dan heb ik die. Er zit wat oorlog in. Achter! Maar ik heb best eruit. dit ging wel. Nou, weet je wat? Ik ben er samen een touwtje omheen. Ik vind het wel choco. Allee. Zo dat. Zo dat bij mij. Ja? Op naar Zeskam. Ja. En dat we al je spultjes heen. Dat is leuk. Dan dus de voetbalschoen net hoor. De gongen, de schoonkoen hoor. Ja, mijn klittenbaan, want dat is makkelijk uit en hoor. Want je hebt hier echt zo'n stormbaan, hè? Ja, zo'n opblaastormbaan. En volgens mij hebben we nou vorige keer weer aan de Broekste Boys kant en nou aan de VV de Waardenkant, zei hij. Maar weet je wat het is? En hij had Jordan zijn eerste keertwedstrijd zaken. Dat is ook wel leuk voor hij. Beide we sporten. Ja. Ja. Was toen echt op kids. Ik heb mandje keertje. Dus man, je hebt een proeflesje gedaan, hè? Zaken die mijn man je even een keer meedoen, een training van kids. En hij zei dat er ook nog 2 wedstrijden kwam. Daar wil ik eigenlijk ook wel mijn Oh, dat is misschien wel leuk. Maar met me even zien hoe en wat. Nou, dat is misschien wel leuk. Ja, want Zaken zit nou op voetbal natuurlijk. Maar nou, ja, Rolf Jan, zijn kameraad, die zit echt op keertsen. Die zei dat dat heel leuk is en dan weer al een hele ploeg ben. Nou, ik vind het ook wel mooi dat hij in eigen dorp en volgens mij ook wat stimuleren zo'n Friese sport. Dus nou ja, ik hou een Zaken vrij van heel leuk om een keer een lesje mee te doen en dat liep me wat. Dus man, je mij toe een lesje keertsen. Ik zal die in ieder geval nou heen brengen. En dan doe ik aan nog even een paar vragen van chats. Even naar wat mensen op chat ken. Oh, Beppe. Beppe ken wel, En ja. Fokke. Of Fokke er misschien nog wel. Nou, Anne is je water binnen. Nou, Fokke en Mem denken dat ze het beter kennen als mij. Nou, we zullen zien. We zullen zien hoe goed het hun het kennen. Ze hebben YouTube erop bij. Jongens, hoe maakt die tent in elkaar? Je moet op elkaar. Je moet op elkaar. De bodem maar boven, de bodem maar boven en dan alles naar elkaar houden. Ja, jij is het wel Fokke, hè? Ja, Ja? dat is het allemaal. De beste stuurlui, wat zei ze lekker, hè? Ja, dat is moeilijk, hè? Dat is moeilijk. Ze had wel dommel. Die film kan al klein Fokke. Gooi. Ze had wel weer poeder. Ja, ik ben erbij. Oh jongens, dat is toch wel. Ja, dit liep het wel wat. Mem, sure. Hartstikke Hey. Klasse. Fuck joh, maar dan was hem net wel loslitten, hè? In de puiden. Voor de rest een leuk, zit ik op elkaar. Zit ik nou je rolspul in? Ah, bezig nou. Hier weet ik net, maar... Yes. Dus de andere keer dat ik bij dat ding ook al gaan maken, maar ik wel Fokke even bellen. Een vraag van chats. Ja. Een vraag van chats. En de vraag van Joert is, wat vindt Mem een mooi Fries woord en waarom? Een heel volle mooie Friese hoorn. Wat denkt ze dan wel maar Heel vol mooi Fries woord, dat klopt. Ja. Of iets wat men vaak broekt, of wat men...
Ja, wat ik vroeger heel vaak broekte. Dan zei ik altijd, dan weer iemand omgaan, maar hij en dan weer altijd, ja, krijg ze lang terug in vanzelf dat er in jankt. En dan zei ik, hou nou op, want aan is bargebied. Bargebieden, dat is een mooi. Ja, dan hebben we ja, Ja. de gold aan. De gold aan waarin en dan zal hij altijd terug in. Ja, bargebieden. Bargebieden, mooi woord. En verdiverdage vind ik echt een mooi woord. Verdiverdage, dat een beetje vernuiveren en Ja. amuseren, Ja. dat denk ik. Verdiverdage, ja. Even verdiverdage, ja. even wat oors. Even een verdiverdage, Ja. even wat oors. Dat is echt een mooi woord, ja. Ildo, die koest even. En die hier een hele mooie vlek in haar nieuwe shirtje. Dus ik ben op hoop van zegen dat dat weer wat skiën wordt. Ik ga hem in het sap en daarnaast nog even in de wasmachine. Ik zet eerst een inloeken letten. En dan zal ik zaken aan ze ophellen bij Broekspoorzwaai. En de vraag van Tjits wie je het dus, wat vies nou een mooi Fries wordt en waarom? Dus ik ben heel nieuwsgierig, wat ben je favoriete Frieske woorden, of wat is je Frieske favoriete woord en waarom? Want de Frieske taal is natuurlijk heel rijk en heel mooi. En ik ben gewoon wel nieuwsgierig waar je mee komt. We hebben al van alles voorbij komen jet, van van tjuster naar bargebieden en verdiverdage en wat hier nog meer, bjusterbaarlijk, voetbalje, dus geen Mercedeszaak. Mooi hè, hoe die band dan dat betekent. Maar wat is je favoriete woord? Dus zet het hieronder en dan let het maar eens al om die Friese taal weer wat omheen gaan, jongens. Want het is zo mooi. En vooral die woorden die het misschien net heel vaak gebruikt, maar die het zo mooi binnen. Kom maar op, zet ze hieronder. Hey, ik zou zeggen, voest een leuke vlag. Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, ont een mooie chatvlog. Doei!